Ruud Wiersma is een broer van mijn paken. Dus dit is een oude omke van mij, weet je wel. En ik kwam als jonkje, bij een hier kwam ik altijd bij moeder vlieren, want ik weet eigenlijk zijn oogappel wat, weet je wel. En ja, wie er een schil in, en dan zit ik al in de kamer en dan zit ik met de hand aan. Net met de hand erom, zei hij, was donders maar op, zei hij, want hij weet fel, hè. Een hele pat man weet. Hij ben de eerste bregen en die weer boven het kerken. En beneden hier huurde Ruud van het kerken dat huis, maar hij schilderde altijd de doorkrukken en de foyer. En dan zei het kerken, wie zei die hierop, en hij beschilderde hier alles. En toen had hij het huis gekocht dat hij nu het museum is. En we zijn dan in de autohuizen weer vol. En toen ik een eerwachtje weer in de autohuis en toen ben ik er erg veel in. En toen had ik een Perelien, hadden we het museum weg zien, we reunie inderdaad. En toen wie een mevrouw uit Westen van het Land, die over een rondleiding, die zei ja, Ruud Wiersma, die moest niks van vrouwen hebben, moest niks van vrouwen hebben. Ik zei, maar je nog even die schilderij van Half van Eden en het is alleen maar badpakken. Nou, ze zei, je moet maar eens even komen praten. Ik zei, ik kon hem namelijk heel goed. Want het is een broer van mijn paken. Nou, ze zei, dan moest hij maar in het bestuur komen. Nou, ze dan doe ik de PR. Dit is de Half van Eden, met de wc. Oké. Wat? Is te hoog. Denk je dat hij het redt meteen? Ja. Kan 15 kilo. Oh, dan een heel Dat is stuk. geen 15 kilo. Is je wat nooit zin? Het is hartstikke mooi. Ja, geweldig toch? Zo mat het ook, hè? Want het ging het die 3 maanden, dus maar even mooi, hè? En waarom is nou juist zo bijzonder dat het nou in het MCL hing? Nou, hij had toen hij kwam te overlijden, Ruud Wiersma, toen zei hij gewoon, hij had toen in het diakonessenhuis liggen. En dokter Oort die had hem opereerd en die had eigenlijk zijn leven gered, zei hij. Hij zei, als hij leer is, zei hij, krijg je hem alles. Nou, het komt dus uit een nalatenschap, een erfenis van Addy van Oort. Addy van Oort was in de tijd de vrouw van Henk van Oort, de uroloog in het MCL, toenmalig diakonessenhuis. En daar is Ruud geopereerd aan zijn plasproblemen, prostaatproblemen. Nou, ze raken bevriend. Het gevolg is dat zij komen regelmatig op bezoek bij Ruud. We zaten midden voor een kopje koffie of een borreltje en dergelijke. En ze worden vrienden en Ruud maakt voor de familie van Oort dit schilderij. En het is dus bij Addy van Oort gebleven tot zij een jaar geleden overleden is. En de familie heeft gevonden dat het terug moet naar het museum. Dus vandaar dat het nu komt te hangen straks in het museum. Maar dus nu eerst 3 maanden hier in het MCL. Wat zou er van Voen had, denk je jou? Ik denk dat het prachtig vond hier. Ja. Dat zie je er heel leuk voor.